Dames en heren, jongens en meisjes, een bijzonder goedemiddag en hartelijk welkom bij weer een nieuwe aflevering van Bruisend Horeca. En ook vandaag weer vanuit een ongekend mooie horecastad in Nederland. Het is de beste hotelstad van Nederland, uitgeroepen door Trivago, waar je zelfs met je boot tot in het centrum kan komen. Sabine, zij gaat mij rondleiden. Ik ben vandaag in Roermond en ik neem u heel snel mee. Dus van de brug op naar het mooie centrum. Sabine, nu heb je mij gemaild en je zegt Jeroen, je hoeft niet hele snelle schoenen aan te doen, maar doe wel in ieder geval gympje aan, want we gaan vandaag de hele dag lopen. Ja, we gaan lopen door de stad, want dat maakt Roermond uniek. Met ons designer outlet hier op de achtergrond. Ja, dat is die, hè? Het Merkendorp in Roermond op loopafstand van de binnenstad. En dat is een uniek gegeven, omdat de meeste outletcentra toch wel op rijafstand van de binnenstad liggen. En hier kunnen we alles lopen. Ja, want als we daar het poortje onderdoor gaan links, dan zitten we eigenlijk al in het stadscentrum. Binnen 2 minuten vanaf hier zit je op de Oude Markt in Roermond en daar begint het stadscentrum. En het hele, daar genoeg pleinen, prachtige looproutes, mooie horeca, mooie hotels en hele leuke winkels. Want, dat laat je mij straks ook nog even zien aan de hand van een plattegrond. Je hebt hier een horecaloop. Nou, een horecaloop in die zin, Roermond is geschakeld van hier tot aan het station. Ja. Nou, als je hem doorloopt en niet stopt, maar dat raad ik niet aan, want er zijn heel veel leuke plaatsen om te stoppen, dan loop je er in een kwartiertje. Oké. En het is eigenlijk een hele gezellige looproute, waar overal kun je stoppen voor iets te drinken, iets te eten, leuk te winkelen. En dat gaan we vandaag doen. En dat gaan we vandaag doen. Sabine, hier staan we nu? Ja, klopt. En dan? Nou, dan gaan we de grote weg onderdoor, de passage onderdoor, de Grote Kerkstraat en langs de mooie Sint-Christoffelkathedraal, via de markt, door de winkelstraten naar het Münsterplein. Ik zeg altijd, het is het mooiste plein van Nederland. Ik geloof je zo, maar ik geloof je zo. En dan kun je, als je wil, zo heel makkelijk naar het station, waar ook nog heel veel leuke horeca is, maar waar vooral de jeugd 's avonds komt. En wij gaan strakjes dan terug naar dit water, want de rivier de Roer komt zomaar de stad in. Dus je kunt met je bootje tot in de stad varen. Waar een hartstikke mooie horecaboulevard is sinds een aantal jaren. Ja, Sabine, geschiedenis, Tweede Wereldoorlog, wat is dit? Dit is een locatie, onderdeel van de Liberation Route Europe, die ooit gestart is, die stichting, met het maken van luisterlocaties die de route volgt van de bevrijders. Dus van 44, 45. Roermond heeft 2 locaties. Door Limburg zijn er afgelopen jaar 23 locaties uitgerold. Maar de stichting bestaat al langer vanuit Arnhem-Nijmegen, de Slag om Arnhem. Ja. En is sinds vorig jaar Europees. Dus hij wordt uitgerold tot Berlijn en tot in Gdansk. Dus een Nederlands initiatief. Iets wat we nooit mogen vergeten. Iets wat we nooit mogen vergeten. Welkom terug na de commercials bij het tweede gedeelte Bruisend Horeca. En nog steeds Sabine vanuit Roermond. Roermond. Ja. Straks gaat Nelleke verder met haar verhaal bij Spadel. En we zien natuurlijk nog 2 hele mooie locaties hier van Roermond. En we beginnen hier op dit plein. En dat heet het Münsterplein. Het Münsterplein. Echt het centrum van de historische binnenstad. En hier rondomheen allemaal horeca. Ja. Festivals, gebeurt hier nog iets op dit plein? Iets op dit plein is het eigenlijk de daghoreca, veel lunchen. Elke zaterdag wordt hier op dit kiosk, waar het ooit voor is ontworpen, muziek gebracht. Dus er is altijd levende muziek op zaterdag. Dus op iedere zaterdag, elke zaterdag staat hier een leuke muziek. Dus het is heel erg leuk voor het winkelend publiek en de mensen die op terrasjes zitten. Dus dat gebeurt nog steeds. Wat leuk. Ja. Een van de bekendste Roermonders, die staat daar als beeld. Ja, klopt. Wie is dat? Dat is Pierre Cuypers. En dat was een rijksarchitect. En bijna niemand weet dat dat een Roermondenaar is. Maar hij is wel de ontwerper van het Rijksmuseum. Centraal Station in Amsterdam. Oh, dat is geen kleine jongen. Nee, is echt geen kleine jongen. En wij zijn er ook heel trots op, want het museum, het Stadsmuseum, dat heet het Cuypershuis. En dat is zijn oude woon- en werkplaats geweest. Okay. En dat hebben wij nou als museum. Dus we meneer zijn Cuypers. Meneer Pierre Cuypers. Pierre Cuypers. Ja. Ja, daar moet je zeker trots op zijn. Ja. Nu heb ik ook begrepen dat we hebben hier de Roer, daar komen we straks nog even. Maar we hebben ook de Maas. We hebben ook gewoon echt bijna water, nog eens water. We weten allemaal in Nederland de Friese meren. Maar wat niemand weet is dat Midden-Limburg het grootste aaneengesloten watersportgebied heeft van Nederland. Kijk. Met de Maas als meanderende rivier daartussendoor. Ja, nou hebben jullie niet echt een strand, maar nou zijn er ondernemers die daar iets mee kunnen, iets mee doen. Hoe heet het gebied waar ik naartoe ga?
Jij gaat straks naar de Weert. Ja. En daar liggen een aantal strandtenten zoals je ze aan de Nederlandse kust hebt, maar dan gewoon in ons Limburg. Ja, Sabine, eindelijk dat terras. Eindelijk het terras. Ja, en waar zijn we nu? Op de Roerkade, geloof ik. Op de Roerkade, waar inderdaad, ja, de Roer, je ziet het, die komt tot in de stad. Dus met dat je is boot. wel, ja, met je boot in de stad. Fantastisch. En dat is hartstikke mooi, joh. Ja. En altijd de avondzon, dus de terrassen die zitten hier. Ja, want ja, het draait nu zo. Het draait zo, dus je zit echt altijd met je neus in de zon als die schijnt in Nederland. En een uitzicht, Ja, hè, waarbij prachtig, ook hè? weer oud met nieuw Ja. gecombineerd qua skyline. Ja. En ja, voor ieder wat wils. Hè, om het, Dus je ziet het, Roermond is gewoon echt wel voor langer verblijf, toch? Zeker. Ik moet zeggen dat ik onder de indruk ben. Ik had natuurlijk al het een en ander Ja. van Roermond gezien en gelezen en gehoord. Maar als je er zo de hele dag doorheen banjert, dan... Leuk hè? Ja, heel leuk. Volgende week zijn we er weer. Dan natuurlijk weer vanuit een mooie horecastad in Nederland. Ik blijf nog heel even in Roermond. Ja, gezellig. Want het nachtleven van Roermond, Sabine, hoe is dat? Ja, leuk. Het is nu vrijdag, hè? Het is lekker druk in het weekend. Overdag, s'avonds. Dus ik ben voorlopig Genoeg niet te doen. thuis. Nee joh, Nou, dan, blijf nog maar even. dan weet ze dat. Ja, oké. Ik eet niet thuis. Goed zo. Fijn weekend.